John Dalstra is een van de mensen die het morgen in actie komt. Hij werkt al hard 24 jaar in de sociale werkvoorziening. Op het stuit in de kwekerij van Caparis op de Pijn. Dat er zaken verhoren moeten kinderen begrijpen, maar de wijze waarop net. Ze willen graag dat mensen naar het reguliere bedrijfsleven gaan. Maar dan moet er ook centen wezen, dan moet er ook begeleiding wezen en dan moet er ook werkplekken wezen. Nou, en alle treien is er eigenlijk net. Er had al een soort protest door de participatiewet West. Die is al een jaar uitgesteld en recent ook nog weer onpost. Het kabinet had tas zijn dat er jochten van de joerdijstige groep Sociaal Werkplakmeiwerkers in stand bleven. Maar om de CAO-onderhandelings dreig verinnen, haar vakbonden toch grote twijfels. Het gevoel is dat men eigenlijk net meer investeren wil in de ploeg die het achterblijft, maar dat men vooral investeren wil in die nieuwe participatiewet, in de mensen die straks binnen die nieuwe wet aan het werk komen. En ja, wij hebben een beetje het idee dat de huidige groep een beetje tussen wal en schip komt te vallen. Mogen de beuker even niet nou? Hè? Ja. De onwisse toekomst zorgt voor spannings op de werkvlier. Gemeenten moeten de nieuwe wet van 1 januari zo uitvieren. De directie van Caparis deelt te zwargen. Ze stipje de acties, maar zie je tegelijk ook naar oplossingen om bij minder yield uit de voeten te kennen. Net slopen, alleen nog maar slopen, maar het broekbaar op nijbroeken en dan mij helpen bij verhorings. En dat betekent ook dat je misschien wel naar een aantal organisaties is om te zoeken naar de gemeenschappelijke factor en lost het te geren voor de gemeentes op. Met 4 bussen zetten de actievierders van verschillende locaties van Caparis morgen vol goede moed aan naar Den Haag. Zoals het nou is, zorg ik net dat het uitgevoerd wordt. En daar gaan we dus voor van participatie werd prima, dat we naar het reguliere bedrijfsleven maar ik prima. Maar de uitvoering en het yield, dat maakt dus wel even goed. Hè, want het gaat altijd maar over yield. Yield en nog eens yield. Maar ik zeg altijd bij zo, yield heeft geen gevoel, maar wij bij mensen, wij hadden het wel.